groot spektakel met verschillende demoshows, liek als met de F-18 Hornet, die super verticaal opstiegen kan. Ik het verneemde Red Arrows team die een show. Juster kon die net terug in, omdat een van de piloten ziek weer. Dat is er nog, maar jood vliegen ze bij fjouwe vliegtuigen om het publiek net teloor te stellen. Juster vond bij een airshow in Amerika met een Tweede Wereldoorlog tastel een slim ongeluk plak. Daarbij kwamen de piloot en 2 taskogers om het leven. Dat is de stuntpiloten die het jood op de Ljouwerter vliegbasis de loft in moesten net ontgien. Diep is natuurlijk. Het is een kwestie van als wij gaan vliegen, dan zetten we de knop om. En als het dak dicht gaat, dan ben je alleen nog maar bezig met het uitvoeren van je missie. En dan kun je het ook niet gebruiken om afgeleid te worden waar dan ook door. Maar we spreken natuurlijk wel, op het moment dat we gevlogen hebben, met alle demonstratievliegers bij elkaar, hebben we het er wel over. En dan wijzen we elkaar er nog maar eens een keer extra op dat we goed ook op elkaar moeten passen. Op de vliegbasis jood een heel soort gezin met jonge bijen. Wat vond je het leukst om te zien? Een vliegtuig. Kwamen zo kabommen daar onderuit. Dat vond ik ook grappig. Dat die vliegtuigen bommen gooiden, vond je mooi? Hij hoeft voor mij niet te vechten. Dat is niet hetgene wat ik ambieer. Dat niet. Maar ja, je leert wel heel veel over techniek. En dat is wel hetgene wat ik wil overbrengen. Maar eigenlijk is het allemaal wapentuigen, of niet? Ja, dat klopt. Ja, dat is wat minder, hè? Ja, maar ik ben niet principieel tegen wapentuig. Wat wilt u de kinderen dan meegeven daarover? Nou, niks over wapentuig. U bent geen zeg maar pro-militarist of zo? Absoluut niet. Nee, absoluut niet. En mijn man die wou ook niet mee, want die is zwaar tegen. Papa vindt het zelf ook leuk. Dus dat is ook wel een aspect mooi. Maar inderdaad, ik wil niet dat het gebruikt wordt. Zou u willen dat uw zoon later in de vliegtuig op de tank zit? Ja, dan moet hij uiteindelijk zelf kiezen. Maar ik stuur daar niet op aan. Hoewel je dan zegt, dan moet je hier helemaal niet heen gaan. Maar aan de andere kant, probeer alles en behoud het goede, denk ik dan.